Hey, Kerstik ben je game. Welkom bij een nieuwe episode van Locomotion. Ja, jullie hebben net als goed is de nieuwe intro gezien. Ik heb eindelijk een intro gemaakt voor de Nederlandse serie, want ik had tot nu toe gewoon de Fuerte Olimpio intro gebruikt. Dus dat was van de vorige map. Dat was ook wel een leuke intro, maar past niet echt bij deze map. Ja, dus laat even weten wat je ervan vindt. De muziek is van Open Transport Tycoon Deluxe. En voor de mensen die dit niet weten, Transport Tycoon is zeg maar de voorganger van Locomotion. Ik heb het nooit gespeeld, maar het lijkt me best wel leuk om eens een keer Open Transport Tycoon te spelen, Open TTD. Want dat wordt ook heel erg aanbevolen altijd. Dus daar ga ik misschien een keer naar kijken. Ik heb er nu in ieder geval de muziek ervan gebruikt. De muziek is in ieder geval heel goed. En het is echt, de open versie is zeg maar helemaal ontwikkeld door gebruikers. Dat je allemaal mods en dingen toe kan voegen. Het is een probleem, hè? Ja. Maar in ieder geval, dus dat is een nieuwe intro in ieder geval voor nu. Ik wil deze episode een lijn naar het zuiden maken. Dat hebben we nog niet echt gedaan, namelijk. Ik zal hem even laten zien. Oké, dit is hem. Amsterdam Centraal naar Maastricht. Ja, we hebben helemaal nog niks gedaan. Nou, nog vrijwel niks in Brabant en nog helemaal niks in Limburg. Dus wordt het tijd dat we een keer naar het zuiden gaan. En hij begint in Amsterdam Centraal. En dat is lastig, want het is al heel druk met sporen. Maar ik heb een plan waarmee dit misschien gaat werken. En niet voor problemen geen problemen veroorzaakt. Als het wel problemen veroorzaakt met dat treinen gewoon geen ruimte meer hebben om te rijden. Omdat er zoveel intersections zijn. Dan moet ik gewoon een ondergronds perron gaan doen. Maar we proberen het eens even bovengronds. Dus Amsterdam Centraal, Amsterdam Amstel, hebben we niet helaas. Dan Utrecht Centraal, daar komen we wel gewoon langs. Daar heb ik ook nog meer dan genoeg ruimte. En dan gaan we... Oké, we zijn dus bij Utrecht geweest. We komen dan langs een aantal stations, maar daar stoppen we niet. Dus ik ga het direct wel zo neerleggen dat we... andere lijnen daar wel zouden kunnen laten stoppen. Hier gaat over Kunenborg, Geldermalsen. Die plaatjes heb ik allemaal niet, maar omdat er geen ruimte was. Maar ik wil dus wel een beetje rekening mee houden. Kijk, hier is het een beetje voor zich. Het is gewoon een recht stuk. Maar ik wil wel die plaatjes, die stations voor die plaatsen nog... ik wil nog wel de mogelijkheid hebben om die uiteindelijk toe te kunnen voegen. Dan hebben we Den Bosch. En dan hebben we Eindhoven. Dan hebben we Weert, heb ik ook niet op de kaart staan. Maar ik volg dus gewoon dit direct en dan kunnen we het altijd nog toevoegen, mocht ik dat willen. Roermond heb ik ook niet eens. Dus ik zorg gewoon dat deze slinger erin is en dan kunnen we het altijd nog toevoegen. Sittard heb ik ook jammer genoeg niet. Maar hoe het is met die map. Limburg is hier. Dit is gewoon een kloppende kaart van Nederland. Als je kijkt naar de lengte van Limburg, op de Locomotion map stopt Limburg ongeveer hier. Dus het is allemaal samengepropt. Dus dat betekent dat al die steden veel te dicht op elkaar liggen. En dat is omdat je... zo'n Locomotion map is vierkant. En Nederland is alles behalve vierkant. Dus sommige verhoudingen klopt niet helemaal. Waaronder de verhouding van Limburg ten opzichte van andere provincies. Dus dat is interessant. Dat maakt het wel moeilijker voor ons. Maar ik ga dit proberen zo goed mogelijk na te maken. Misschien wou ik deze episode ook nog een paar vliegvelden bouwen die we nog niet hebben. Maar ik ga eerst even deze lijn doen, want dat vind ik best belangrijk. Dus ik ga even bij Amsterdam kijken hoe ik dat perron ga doen. Er wordt gewoon één extra perron, want dat wordt het eindpunt van deze lijn. Tenminste, ik ga er nu even niet vanuit dat ik helemaal doorga naar Alkmaar. Dat wordt me echt een beetje te vol hier met sporen. Dus ik doe gewoon even één perron en ik laat zo wel even zien hoe ik dat wil doen. Oké, dit is dus het ding. Hier heb ik een vijfde perron toegevoegd. En daarvoor heb ik niet eens... huizen weg hoeven halen. Ik heb alleen een weg weg hoeven halen. Dus deze verbinding met Amsterdam-Noord is nu weg. Dat is een beetje onrealistisch, maar voor Locomotion maakt het op zich niet uit. En ik kan het allemaal nog verbinden als ik dat wil. Het maakt voor de rest niet heel veel uit, denk ik, om dat weg te halen. En als je kijkt naar het bereik van het station, dat heeft het wel nog gewoon... dat is gewoon intact gebleven. Ook heb ik een paar passenger stops weg moeten halen. Ik heb het ook gewoon meteen weer kunnen uitbreiden met nieuwe passenger stops. Dus dat is allemaal geen probleem. Ik kan het hier zelfs nog verder uitbreiden in Amsterdam-Noord. Dus we hebben hier dit nieuwe perron. En er wordt een eindperron. Dus hij komt hier in, dan keert hij om en dan gaat hij weer terug op het andere parallel spoor. Dat is het perron. Maar wat het ding is, ik wil niks met deze sporen te maken hebben. Niks met deze twee en niks met deze twee. Dus in het ideale geval wil ik er waarschijnlijk pas na dit turnsignaal inkomen. Want als ik er hier al inkom, dan neem ik
dit blok in beslag, alles voor dit turnsignaal. En dat kan hier problemen veroorzaken bij deze intersection. Dus ik wil het eigenlijk zoveel mogelijk gescheiden houden van dit, van deze vier sporen. Gelukkig, omdat het een eindstation is, hoef ik maar rekening te houden met één spoor. En we zien straks wel wat ik bedoel. Ja, even kijken. Dit is eigenlijk best wel lastig. En als ik het goed zeg hoor. Ja, ik geloof dat deze twee nog helemaal niet worden gebruikt zelfs. Dus dat is eigenlijk ook wel een ding. Alleen dit wordt gebruikt. Dus ik kan het ook nog wel helemaal omvormen. Ja. Zal ik dat doen? Ik denk dat ik dat gewoon ga doen. Want ja, ze worden toch niet gebruikt. Ja, want hier stopt het gewoon. Dus ik denk dat ik dat ga doen. Dan moet ik wel even goed oppassen wat ik wel en niet kan verwijderen. Dus dit kan allemaal weg. En dan pas ik dat gewoon even hier naar aan. Even kijken. Dus je komt... even kijken. Je komt zo aanrijden. En op de terug... Ja, je komt zo aan en op de terug kom je dan, moet je op de andere spoor komen. En dat kan zo best wel prima, denk ik. Dan doen we hier gewoon twee turnsignals ongeveer op dezelfde plek. En dan zou de rest van de trein hier geen last van moeten hebben, hoop ik. Aangezien dit gewoon helemaal los staat van dit. Ik heb nu een verbinding weggehaald en dat is op zich wel goed. Misschien had ik dat veel eerder moeten doen. Je moet echt proberen zo min mogelijk verbindingen te hebben. Amsterdam Bijlmer Arena, we stoppen er niet. Dat is... Ja, weet je, dat klopt dan niet. Dat is jammer. Maar ja, waarom zou ik dit perron hier überhaupt hebben? Deze twee extra perrons gebruik ik niet eens. Dus ik kan dit ook gewoon als bypass gebruiken voor nu, weet je. Dus ik kan dit gewoon weghalen. Ja, als we het toch niet gebruiken. En als we dan nog een station toevoegen, nog een perron moeten toevoegen aan Bijlmer Arena, dan... Ja, dat laat ik dan voor later. Daar denk ik dan later wel over na. Maar dit kan ik dus voor nu gewoon weghalen. En mocht het nodig zijn, kan ik het ook weer terugbouwen. En dat we het parallelspoor een beetje omleggen. Dan wil ik dit ook weer omleggen. Kijk, voor nu maakt het niks uit. Dus voor nu ga ik dat gewoon even op de makkelijke manier doen. Oké, zo, dit haal ik even weg. Doe ik even zo. Het is Amsterdam Centraal, Amsterdam Bijlmer Arena. Amsterdam moeten we maar even erbij verzinnen. Dan gaan we naar Utrecht. En het eerste deel van het spoor is al gelegd. Nou, nu moeten we naar... even kijken. Waar gingen we heen? We gingen naar Den Bosch. En dan kijk even op mijn kaartje. Ik zei net dat we Gorinchem niet hadden, geloof ik. Oh, daar gaan we ook niet eens overheen. Oh, wauw. De locatie van Gorinchem klopt echt helemaal niet. Dat is grappig. Ja, want daar gaan we echt heel erg langs. Nou ja, ik kijk wel even hoe ik dit ga doen. Ik ga even dit stukje off-camera doen, want dan moet ik wat stations voorbij verzinnen. Voor plaatsen die we niet hebben, zeg maar. Ja, dus dat doe ik heel eventjes off-camera. Oké, hier hebben we dus Houten. Ik heb het plaatsje niet, we stoppen hier ook niet, maar ja, ik heb het station alvast gedaan. Hierna hebben we Culemborg, Geldermalsen en de stad Bommel. En daarna hebben we pas Den Bosch. Dus ik weet niet zeker of dat allemaal gaat passen. En ja, weet je, ik hoef me er ook helemaal niet druk om te maken, want we stoppen er niet eens. Maar ja, het is wel misschien leuk voor in de toekomst. Maar ik ga eerst gewoon even het hoofdspoor doen. En dan misschien dat ik de losse stations later toch wel gewoon zo plaats, weet je wel. Dan heb je hier... ongeveer Zaltbommel bijvoorbeeld. Ja, ik bouw nog eventjes verder. Ik denk niet dat dit een hele lange episode wordt eigenlijk. Ik heb al best wel veel tijd aan die intro besteed. Dus ik hoop dat er nog wel een beetje tijd overblijft voor gameplay. De bos is trouwens ook echt gigantisch. Ja, dus ik ga even kijken wat ik kan doen qua extra stations. Maar ik doe eerst even het hoofdspoor. Oké, ik heb nog nooit zoveel bomen ergens moeten plaatsen. Maar Eindhoven is nu wel meteen echt een hele groene stad. Maar ja, ik moest gewoon die rating omhoog krijgen. Zodat ik hier echt belachelijk veel huizen kon weghalen. Dat ik ook snel een station bouw voor als hier weer een weg bouw. Dan, ja, dan kan ik het station niet meer doen als er al een weg is. Oké, Eindhoven. Den Bosch moet ik nog wel even doen. Even kijken. Ja. Daarvoor moet ik ook nog wat wegen weghalen. Maar het ding is, eigenlijk op het spoor van Eindhoven gewoon zo. Dan heb je hier ergens een station. Maar ik heb hier die fabriek in de weg van Philips, is het idee. En wat is dit? Oh, dit is DAF. Ja, ik zei nog toen ik het allemaal maakte van... ik ga het wel over deze industries hebben en ja, wat het is en dat soort dingen. Als ik hier mee ga bouwen. Maar ja, ik ben meteen naar het passagiersvervoer gegaan en dat vind ik ook veel leuker. Maar ja, we hebben hier DAF. Motoren en we hebben Philips. Dus misschien dat we er ook nog wel wat mee gaan doen. Weet je, er zijn wel een paar leuke verbindingen die we daar zeker mee zouden kunnen doen. Oh, wauw, kijk naar Roosendaal. Echt, sommige steden. Wat is nu de grootste stad? Ik ben altijd heel benieuwd ernaar. Roosendaal is de grootste stad en daarna Arnhem. Oké.
Dat is interessant. Oh ja, Arnhem was ook echt in de vorige, hebben ze het al heel groot. Oh, wauw. Is echt niet normaal. Maar waar was ik? Oh ja, dus... ik kon het niet echt laten lopen zoals ik het wou, want we hebben die fabriek in de weg. Ik kan hier dus niet langs. Dus ik moest even onder het airport door. Ik kan het airport trouwens wel verplaatsen. Is dat erg? Ik denk het niet. Want het vliegveld... Ja, het vliegveld ligt wel echt een stuk buiten Eindhoven, maar het ligt niet zo noordelijk. Maar ik denk dat ik dat toch maar ga doen, want anders moet ik hier weer een tunnel maken. En dan kom ik hier ergens uit, dan moet ik hier zo'n rare lus maken. En dan klopt het ook helemaal niet meer. Ik heb geloof ik nog helemaal niks in gebruik van Eindhoven Airport. Tenminste, ik ga er vanuit... Ah, oké. Okay. Dan moet ik me daar wel wat van Den Bosch weer weghalen. Of is dat genoeg? Nee, ik moet dit wel echt weghalen, anders kan het niet. Dus dat is waar ik nu ben. Hopelijk kan ik dit nog wissen. Ja, gelukkig. Hier Eindhoven Airport. Kan ik weer verder? Nee, kan ik het niet meer bouwen? Dat is interessant. Oké. Okay. Ik hoop dat ik nu, als ik een airport bouw, dat ik het wel nog gewoon Eindhoven kan noemen. Eindhoven West, oké. Okay. Nou, dat lost zichzelf vast wel op. Oh, wacht, ik heb het echt helemaal bij het verkeerde eind. Het spoor gaat, loopt ten noorden van het vliegveld, niet ten zuiden. Dus we moeten het juist naar beneden verplaatsen. Ja, oké, dus ik ga het nu hier plaatsen. Ja, dat is misschien beter. En het heet nu ook weer gewoon Eindhoven Airport, dat is fijn. Dus ik ga nu een beetje een schuin spoor doen naar Den Bosch. Oh, wacht even, wat gebeurt hier allemaal? Weert, 720 passagiers, dat is niet normaal. Ik heb wel passenger stops geplaatst, maar dat snap ik niet echt. Waarom zou Eindhoven zoveel minder passagiers krijgen, terwijl het veel centraler ligt? Ook als je kijkt naar... Ja, het is jammer dat ik er nu niks mee kan doen. Nou, ik kan er wel wat mee doen. Ik kan er heel snel even een tijdelijke lijn aanleggen. Ja, waarom ook niet? Komen we zo aan en gaan we zo terug. Ja. En in Weert... Oh, daar heb ik eigenlijk niet echt ruimte om iets te doen van een loop of zo. Nou, weet je, ik ga gewoon even dit doen. Want ik wil hier geld mee verdienen. Want het kan namelijk. 800 passagiers is echt niet normaal. Oké, dat is een loop. Turnsignals hebben we niet. Maakt het uit? Ja, ik doe er wel een paar voor de zekerheid. Ik moet echt haasten, want straks zijn ze weg. Oké, het stijgt nog wel. Dat is fijn. Ja, hier nog eentje. Het is vast wel prima zo. Wild Trains, we doen even... Ja, ik weet niet wat we allemaal voor nieuwe treinen hebben ondertussen. Ik doe gewoon een koploper. Waarom niet? Oké. Okay. Eindhoven. Weert. En eigenlijk... Hij moet eigenlijk eerst naar Weert. Weert, want daar zijn de passagiers. Oké. Okay. Ga je gang. Ik ben heel erg benieuwd hoeveel het oplevert. En dit is natuurlijk lang niet genoeg capaciteit. Ik had eigenlijk even moeten kijken naar de trein met de grootste capaciteit. Het levert natuurlijk ook niks op, want het is een korte afstand. En oké, dat is nou jammer. Waarom draait hij niet om? Wat suf. Ja, het is een hele korte afstand. Maar ja, het is toch weer 60.000 per rit blijkbaar. Misschien heeft hij geen... Ja, hij heeft wel ruimte om te draaien. Dan snap ik het echt niet. Dan haal ik dit wel gewoon even weg, dit spoor. Anders is het misschien te verwarrend. Maar gewoon dat we hier wel eventjes gebruik van maken. Dit zou moeten werken. Nee? Oké. Oké, waarom is het zo moeilijk? Oké, ik heb hier maar snel even dit mee gedaan. Dus het werkt nu. Dat is al, ja, dat is waar het om gaat. We hebben deze in de city van Utrecht naar Leeuwarden. Die staat bovenaan. Ik heb het echt nog nooit zo hoog gezien. En ja, aan de andere kant zijn deze liabilities heel erg laag. Dus die maken dan weer een stuk minder winst dan ze zouden kunnen maken. Maar ja, ik wil eerst deze lijn afmaken voordat ik al die treinen ga vervangen. Maar kijk, gewoon 130.000. Ze staan nu gewoon op de tweede plek. Deze hele simpele lijn. En die zijn nog steeds 400 passagiers. Dat kunnen we gewoon echt niet bijbenen. Ja, heb ik een trein die meer capaciteit heeft? Ja, een NS-trein. Dat is dan wel leuk. Nou, oké, dit zijn 202 passagiers. Oh ja, ik heb ze zeker wel. Ik heb ze zeker wel. Dan ga ik die maar even inzetten, denk ik. Als dat het meeste is. Ja, 255 passagiers. Nou, dan doen we die. Dan ga ik dat even voor dit tijdelijke lijntje doen. En terwijl dit geld verdient, ga ik verder bouwen. Ja... Het is zo lastig en de verhoudingen kloppen zo slecht, kom ik nu achter. En ik heb mezelf zo erg weinig ruimte gegeven met al die leuke staatsmijnen. Waar ik ook niks mee heb gedaan uiteindelijk. Waar ik ook niks over heb verteld uiteindelijk. Maar daar kan ik misschien nog wel een keer wat over vertellen. Roermond, ja, het wordt heel lastig. Roermond wil ik dan hier ergens tussen proppen. Ook al klopt dat niet echt. En dan gaan we zo door naar Maastricht. Ja. En dan keert hij daar weer om. Het wordt een heel erg kronkelig
stukje, maar dat is maar even hoe het moet gaan. Want ik wil Roermond er wel graag in hebben. En er is ook niet echt een veel betere manier. Ja, het is heel erg maf. Hier gaan we een beetje naar het zuiden en dan gaan we weer naar het noorden. Maar ja, Roermond ligt juist weer zuidelijker dan Weert. Dus dat klopt helemaal niet. En het ligt ook echt een heel stuk zuidelijker dan Eindhoven. Terwijl het hier echt ja, op diezelfde hoogte ligt. Dus dat wordt dan een beetje raar. Maar er is gewoon geen andere manier. Waar staan we nu? Oh kijk, er staat nu zelfs bovenaan. Zo makkelijk is het soms. En dat betekent ook dat Eindhoven weer verder gaat groeien. Ja, dus ik ga verder bouwen. Ik ga hier nog even gebruik van maken. En ja, dan ben ik zo terug. Oké, daar gaan we dan. Het hele spoor is af. Normaal gesproken zou ik bij het begin of eindpunt de treinen laden. Maar ja, hier bij Utrecht hebben we ruimte. En hier bij Amsterdam hebben we geen ruimte. Ik zal dit nog even laten zien. Zo ziet Den Bosch er uiteindelijk uit. En ik heb zoveel mogelijk van dit soort bruggen gebouwd. Want die zien er ook iets beter uit. 930 passagiers in Weert. 500 in Eindhoven. Kortom, er zijn echt best wel een aantal stations met heel veel passagiers. Dus ik weet zeker dat het nodig is om minstens 4 treinen hier te hebben. En ja, het zijn nu, ja, het is dit type plan Q. Er kunnen 285 passagiers in. Ten opzichte van deze kunnen maar 187 passagiers in. En we hebben echt die extra capaciteit nodig als ik het zo zie. Dus ik ga nu even de routes doen en dan hoop ik ze een beetje goed over het spoor te verdelen. Je hebt natuurlijk hier tussen Utrecht, omdat je niet in Houten stond, heb je tussen Utrecht en Den Bosch een best wel lang stuk waar je gewoon kan versnellen. En je stopt ook niet in de andere stations hier tussen, zoals Culemborg geloof ik. Stoppen we ook niet. Ze kunnen gewoon versnellen. Ik heb eigenlijk niet naar de maximale snelheid gekeken. Dat is ook wel slim om te doen op zich. Hij gaat 140. Oké, dus geen 160. Maar ja, kom al bij. Oh, wacht. Misschien moet ik beter kijken. Oh, deze gaan ook allemaal 140. Oh, hier kunnen nog meer passagiers in. Nou, het scheelt niet heel veel. Ik heb ze nu al gebouwd. Voor die 17 extra ga ik het niet doen. Dat is meer luiheid eigenlijk. Heb ik nog iets anders van 160 van de NS? Denk het niet, hè? Nee, oké. Dat komt dan later vast nog wel. Die zijn er sowieso wel. Maar ja, ik doe het voor nu maar even met deze. Dit is ook zeker goed genoeg. En ja, ik denk niet dat het uiteindelijk heel veel uitmaakt of we nou tot 140 verzenden of 160. Dan heb ik liever een ja, capaciteit van 100 mensen meer dan dat ik 20 km per uur een 20 km per uur hoge topsnelheid heb. Oké, ik heb alle treinen ja, gelanceerd, zeg maar. En als we kijken naar winst, ja, zien we dat ja, deze nieuwe lijn 800 best wel bovenaan zat. Dus dat is fijn. En ik zie ook dat ze best wel vaak vol zitten. Nou, dit is even een slecht voorbeeld, want hier zitten er maar 11 in. Maar soms zitten ze vol en dat is fijn. Dat betekent dus wel dat we echt gebruik maken van die extra ruimte voor passagiers. Oh wauw, kijk, bijna 300.000 per maand. Dat is ook zeker een nieuw record. Reliabilities, ja, ik heb de lijn naar Vlissingen heb ik allemaal vervangen met nieuwe locomotieven. Allemaal koplopers. Ja, de winst is nog helemaal niet hoog daarvan. Moet waarschijnlijk nog een beetje oplopen. Hier 2600. Ja, het komt omdat ze eventjes gestopt zijn geweest en nu weer op gang komen. Dus al die steden moeten ook nog even op gang komen met passagiers leveren, zeg maar. Kijk, hebben we er eentje. Ik weet niet of... Ja, 3 passagiers. Kijk, dat is natuurlijk niet veel. Ik heb ze ook meteen beter verdeeld. Ik weet niet hoe goed het verdeeld is. Maar ja, kijk, omdat die lijn nu helemaal verlengd is, hebben we ook eigenlijk aan 5 treinen niet eens genoeg. En ook, ja, hier hebben we ook niet, eigenlijk aan 4 treinen zeker niet genoeg. Eigenlijk wel minstens 6 nodig, denk ik. Ja, en lijn naar Vlissingen, hoe ik dat gewoon heb gedaan. Wat ik steeds heb gedaan normaal gesproken bij de lancering van treinen is gewoon de eerste lanceren. Dan wachten tot hij een paar stations heeft gehad, dan de tweede doen. Maar je kan ze natuurlijk ook gewoon verdelen over de stations. Ik had er eentje bij Lelystad neergezet. Eentje bij Leiden. Eentje bij, ik zeg maar wat, Roosendaal. En dan... ja, eentje bij Vlissingen en dan eentje bij... Weet je, op die manier gewoon netjes verdelen. Dan ook een paar op de terugweg en een paar op de heenweg. En dan loopt het allemaal prima. En na een tijdje raakt het ook wel weer een beetje uit synchronisatie. Oh, ik was trouwens vergeten. Dat is van die mooie hangbrug, maar dan mag je maar 128. Dus ja, dat vond ik wel zonde. Dus ik heb het nu veranderd naar van die platte bruggen. Was even vergeten dat daar een snelheidslimiet op zat. En Weert, ja. Even kijken, hoeveel is het nu? Oh, 500. Oké. Okay. Dus het is geen eendagsvlieg of zo. Dat is echt gewoon... En in Eindhoven zelf maar 11. Ik snap er echt helemaal niks van. Want er woont hier niemand. Nou ja, het zal wel.
Wij verdienen er heel veel aan. En hier komen natuurlijk ook allemaal oors terecht in Maastricht. Oh, nog 36. Ja, in ieder geval is het een hele goed lopende lijn. Dus dat is mooi. Waar staan we nu? Want het verandert constant. Oké, nog steeds rond de 270. En kijken of de lijn naar Vlissingen ook al een beetje optrekt. Nou, een heel klein beetje misschien, maar niet echt. En ik heb deze ook, deze locomotieven zijn nu ook vervangen, want die waren echt op 1%. Dus reliability zijn er best oké. Alleen sommige zijn wel weer op 50. En ja, die sprinter ook. Ja, maar over het algemeen gaat het best wel goed, denk ik. Het enige dat verlies maakt is deze trein. En dat is waarschijnlijk omdat ik net de locomotief heb vervangen. Hij heeft net een tijdje stilgestaan. En kijk, we halen nu net de 50%. Dus dat is ook mooi. Zeker een goed teken. Ja, in de volgende episode. Misschien dat ik sprinter doe die langs een paar stations hier gaat. Zoals Culemborg en Houten. Ja, of wat anders. Ik weet het eigenlijk niet. Misschien ben ik aan de slag met vliegtuigen. Maar ik ben in ieder geval best wel blij dat we gewoon nog een extra station in Amsterdam. Een extra perron in Amsterdam hebben weten te proppen. Ja, en dat is natuurlijk allemaal omdat we niet daadwerkelijk contact maken met die vier rails. Dus ik geloof dat hier ook gewoon geen probleem meer zouden moeten ontstaan. En want ik heb een kruising weggehaald. Is nu een kruising minder. Dus het zou denk ik allemaal veel soepeler moeten gaan. En dat is ook echt wel nodig. Want de treinen worden steeds langer. Neemt allemaal veel meer ruimte in op het spoor. Dus ja, we kunnen het dan echt niet hebben dat je heel veel kruisingen op elkaar hebt. Ja, vliegvelden. Ja, dat wil ik dus ook graag doen. We hebben nog Groningen kunnen we nog doen. We hebben nog het vliegen van Maastricht, weet je wel. Die kunnen we natuurlijk ook allemaal bij doen. En dan kunnen we gewoon lekker vliegdiensten binnen Nederland gaan doen. Want dat is alles wat we op dit moment kunnen. Hier kunnen we ook vliegvelden mee doen. Hier kunnen we ook dingen mee doen. Want ik heb nog helemaal niks gedaan met de Nederlandse Antillen. Die heb ik natuurlijk niet voor niks. En ik heb hier nog niks mee gedaan. Ja, ik zou wel vanuit IJmuiden dan olie willen vervoeren. Ik weet niet waar het dan heen kan. Maar ja, ik ben steeds zo gefascineerd door ja, door het passagierstransport. En ik ga op zoek naar een Thalys. Dat kunnen we natuurlijk ook doen. We kunnen Antwerpen hier verzinnen. En dan, ja, de rest gaat niet echt. Maar we kunnen beginnen van een Thalys maken. En we kunnen ja, op datzelfde hoge snelheidsspoor. Tenminste, ik neem aan dat het hetzelfde spoor is. Kunnen we aan de slag met de hoge snelheidslijn. Gewoon van Nederland. Die moet, ja, hier, dit is het hoge snelheidsperron. Die moet ergens van Schiphol gaat hij zo ongeveer. En dan komt hij hier in Rotterdam uit. Dus dat wordt een beetje maf. Maar dat is even hoe we het moeten doen. Hoge snel zijn. Dan kunnen we daar Intercity direct diensten doen. Rotterdam en ja, en verder. en dan kunnen we, zouden we een Thalys kunnen laten rijden naar Antwerpen. Maar ik weet niet of je een Thalys kan downloaden. Dus moeten we even kijken. Ja, dat is over alles voor deze episode. We zijn van 40 miljoen naar 100 miljoen gegaan. Dus dat is ook een goed teken. En ik heb er heel veel plezier in, dus dat is ook een heel goed teken. En je ziet dat ze nu alweer slecht verdeeld zijn. Nog steeds heel veel passagiers hier. Eigenlijk zou je hier dus gewoon een vliegveld moeten bouwen. Om al die passagiers, ja, om al hun geld te verdienen. Maar ja, dat was dus echt alles voor nu. Tot de volgende episode.